Goedenavond, het is zondag 1 november en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Geersdijk wordt woensdag een commerciële snelteststraat geopend bij landgoed Rijkholt. Voor €99 kun je er een coronatest laten doen en binnen een kwartier krijg je de uitslag. Zo beweert het bedrijf dat de teststraat begint. Er zijn al 9 van dit soort snelteststraten in Nederland. Uit de laatste metingen van het RIVM blijkt dat er in Zeeland 119 nieuwe coronabesmettingen bij zijn gekomen de afgelopen 24 uur. Deze week ligt het cijfer elke dag boven de 100. Het schommelt een beetje rond de 120. Van een daling lijkt nog geen sprake. Op 26 plekken in West-Zeeuws-Vlaanderen luiden vandaag om 12 uur de klokken om de bevrijding van het gebied op 1 november 1944 te herdenken. In Oostburg was de jaarlijkse bijeenkomst vanwege corona klein en sober, maar daarom niet minder belangrijk. Vrijheid is niet zomaar iets, dat is niet iets vanzelfsprekends. En daar zou je altijd aan moeten werken. Als we dit blijven doen, dat is juist ontzettend belangrijk om ook voor de toekomst en voor volgende generaties te koesteren dat die vrijheid zo belangrijk is en dat we die ook behouden. De klokken waren vorig jaar voor het eerst zo massaal door de regio te horen. De voorzitter hoopt dat er een traditie is geboren. Dus vorig jaar inderdaad de eerste keer na 75 jaar bevrijding. Dus dit hebben we dit jaar weer opgepakt. En ik denk dat we dat volgend jaar gewoon moeten doorzetten. Er is een foto opgedoken van de piloot die tijdens de Tweede Wereldoorlog neerstortte voor de kust van Walcheren. En van wie een deel van zijn vliegtuig een paar weken geleden aanspoelde bij Vrouwenpolder. Dat meldt de stichting Wings to Victory. Via een 88-jarige broer van de vlieger uit het Britse Kent is de foto boven water gekomen. Ja, dat maakt het heel wat completer. Je kunt je voorstellen, we hebben best veel informatie. Wat ging een bepaald vliegtuig doen, welke missie en wat is er onderweg gebeurd inderdaad. Dus dat geeft al een aardig beeld van een verhaal. Maar ja, zolang je geen foto hebt, dan is dat verre van compleet. En ja, ik moet zeggen, elke keer weer als je dan een foto onder ogen krijgt en je ziet dat. En in dit geval een jongeman van 21 jaar oud. Die dan ja, net voor de kust van Walcheren om het leven komt, dan vind ik dat heel indrukwekkend. Dit zijn de laatste doosjes. Ik denk nog een stuk of 2000 en dan zijn we er doorheen. Dan hebben we er 50.000 verkocht. Het gaat om 50.000 doorzichtige plastic mondkapjes. Ze vliegen de deur uit in Goes en een nieuwe lading is onderweg. Er komt nog een nieuwe zending aan. Weer 50.000 stuks. Ook verschillende kleurtjes gaan we nu krijgen. En we gaan ook de normale mondkapjes verkopen. Ze verkopen er nu bijna 1000 per dag. Maar wat de ondernemers betreft blijft het daar niet bij. Op dit moment wordt het door heel Nederland besteld. En we hebben wel echt het idee om ook België en Duitsland in te gaan. De doorzichtige mondkapjes worden nu vooral gekocht voor bijvoorbeeld personeel in winkels. Het grote voordeel voor ons is dat het heel klantvriendelijk is. Je ziet je uitdrukken van je gezicht nog en dat horen we eigenlijk ook heel erg van onze klanten. We hebben heel eventjes de gewone normale mondkapjes opgehad. En we merkten heel erg dat de kinderen daar heel erg bang door werden. Dus toen kwamen we aanraken met dit product en we krijgen alleen maar positieve reacties. En we hebben zelf ook het gevoel dat het goed afgeschermd is. Dus voor ons werkt het super. Het verkopen van de mondkapjes werd uit nood geboren. Ja, we komen eigenlijk uit de evenementensector. Ja, dat ligt natuurlijk nu helemaal stil. Dus we dachten, ja, laten we het eens proberen. En met onze partners hebben we dit ontwikkeld. En dan zijn we online gegaan en vanaf dag 1 is het meteen gaan lopen. Griezelig geblazen in deze Middelburgse carwash. Om toch Halloween te vieren bouwde de eigenaar de wasstraat om tot een griezelparadijs. Wij zagen bij de eerste coronagolf dat mensen de carwash als een uitje zagen. En eigenlijk dachten wij, nou, daar kunnen we nu mooi op inspelen. Het is volledig coronaproof. Mensen blijven allemaal in de auto zitten. Maar ze kunnen toch wel, ze hebben iets te doen. Nu zeker, nu er zo weinig te doen is, kunnen ze toch even naar de carwash. Het leverde hem en zijn personeel aardig wat klanten op. In de middag hadden ze al 200 auto's gewassen. Zo ook de auto van de 7-jarige Olivia en haar vader. Vond je het eng? Nou, niet zo. Maar vond je het wel leuk? Ja. Een uitgebreid evenement mocht het van de veiligheidsregio niet worden. Vandaar dat de griezelige wasstraat alleen overdag open was. Biljarter Joey de Kok uit Leeuwdorp is uitstekend in vorm.
Alleen heeft hij er nu niet zoveel aan, want de eredivisie ligt door corona stil. De trainingen gaan wel door. En dus speelt hij nu thuis in zijn eigen biljartzaal. Ja, zelfs in de coronatijd heb ik een luxe. Ja, mijn ouders hebben een café, dus ja, daar zou ik ook kunnen trainen. Maar hier thuis, dit is een grote tafel, een café staan 2 kleintjes. En voor wedstrijden in de Eredivisie moet ik dus echt op de grote ook spelen. Dus het is altijd handig om te kunnen trainen op een grote tafel. In vorm blijven is belangrijk, want mogelijk heeft de kok later deze maand een belangrijk toernooi. En dus is het trainen, trainen en nog eens trainen. Je moet wel de motivatie kunnen brengen om elke keer alleen maar te trainen. En als je weet dat je nog geen wedstrijd hebt, of misschien wel niet. Maar mijn motivatie is wel gewoon voor november, voor het toernooi wat er aankomt. En ja, ik hoop dat hij doorgaat en anders niet. Maar ik ben in ieder geval heel goed aan het trainen ervoor. Als het doorgaat speelt Joey de Kok het toernooi tegen andere biljarttoppers op 25 november. Het was vandaag nat en grijs en dat zorgde voor natte akkers door de regenval en ook diepe plassen. Het was veelal grijs en nat door de regen en motregen die vandaag het weerbeeld bepaalde, maar desondanks probeerde deze aalscholver toch nog even op te drogen in de wind. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt en we hebben af en toe wat lichte regen of motregen bij een krachtige zuidwestelijke wind en minimumtemperaturen rond 15 graden. Morgen krijgen we nog meer wind. Het wordt een harde en misschien zelfs even stormachtige zuidwester en windstoten van 75 of 80 km per uur. De maximumtemperaturen komen nog een stapje hoger te liggen op 17 of 18 graden en het weerbeeld daarbij bestaat uit regen of buien. In de loop van de middag wordt het droog en krijgen we ruimte voor de zon. De dagen daarna zien er droger uit met op dinsdag nog een enkele laatste bui, maar op woensdag en donderdag droog weer, vrij zonnig en ook frisser met temperaturen die gaan dalen naar 11 graden overdag. En tot zover. En u kunt trouwens gewoon lekker blijven zitten, want hierna gaan we nog op pad met een boswachter in Natuurlijk en duiken we de geschiedenis in met Terugkieken. Veel plezier daarbij en voor nu nog een fijne avond.